2 reeën waren nog correct reden door de brandwacht. Ze konden zelfs net uit het water komen. Nevens natuurvereniging Bosk en Gruide had dat te krijgen met de nieuwe beskoeiing. Er binnen op plakken maken dat best makkelijk het water uit komen kennen. Maar nevens de natuurvereniging ben die plakken nutteloos voor de beesten. Want het is steen, er loopt ruimte tussen. Als de beesten de voeten ertussen zetten, dan krijgen ze de onderarm van de voeten voor brekken. Want die steen die lezen de vrije los in en het is viesten te stijl. De nieuwe walbeskoeiing is deel van een project om de vaarroute vanuit de Slettemermar toegankelijker te maken voor grote boten. Het water is nog een stuk dieper, maar even bootje verhierder Anne van der Zee op gewoon plakken ik te smel en dat smiet problemen op. En dan moet ik eerlijk zijn, eventjes aan de kant, want er komt een groot schip aan en dan hebben we dus het probleem wat we hebben. Dan zou je zien wie het grootste gat heeft. We moeten gewoon langzaam varen in dit verhaal en dan is het nog het maar op het moment dat je mensen hebben die een sloep hier hebben, een grote sloep hier hebben, en denken van ik ben koning. En mooi 8 km per uur door de lucht zijn vliegen, dan maak je een golfslag, dan maak je zoveel wetter onrustig dat lichtere bootjes met name onbestuurbaar heen en weg vliegen en gewoon, ja, daar kennen mensen dan niks van, maar gewoon zijn die beschouwing onderdrukt worden. En doordat de pijltjes van de beskoeiing nou aan de waterkant zitten, rennen de bootjes van de verhierders een soort ski op. Op dat litten de planken los. De gemeente De Friese Meren zei dat de oornemer het werk net goed dien had. Maar het is benammen belangrijk dat bootjevaarders haar verantwoordelijke dragen. Ze moeten gewoon goed sturen en daar net het varen. Dat is het hele uitgangspunt. Wat voor invloed de aanpassings op het milieu en de beesten ha, is nevens Bonnemijn het voortraject goed onderzocht. Als het gaat om ingrepen in de natuur, daar hebben we ecologen bij belutsen geweest. En de hindermensen, liekes van Staatsbos, ik jeder naar u staan reageren moeten. Na het vaarseizoen zal de beskoeiing gerepareerd worden en op gewoon plakken wordt het waterke dan ik wat breder maken.